Koord Charity nummer 7416, de eerste koord van de Ancient Order of Foresters, AOF, viert vrijdag aanstaande haar 130-jarig bestaan. In dat kader heeft het bestuur vandaag een persconferentie belegd. In aanloop naar de jaardag zullen er namelijk verschillende activiteiten georganiseerd worden. Volgens de Chief Ranger of voorzitter, Ronald van Russel, zullen het vanwege de precaire situatie in het land geen grote activiteiten worden. Hierna zullen wij een opening hebben van een foto-expositie en een open house. De open house houdt in dus dat u vrij bent om om het gebouw te bezichtigen. Ja, u zult begeleid worden dus in de tempel, ja, en de overige vertrekken, zodat u een beeld heeft wat er onder andere waarmee wij als foresters binnen bezig zijn. Morgen hebben we een vervolg hiervan en donderdag is de afsluiting waarbij wij om 10:00 s'avonds de inloop zullen hebben, want het gebruik is dat we dan de leeftijdsbordwisseling zullen hebben en dat zal zich voltrekken om middernacht 12:00. De volgende dag, vrijdag, de jaardag zelf, zullen we om 8:00 een kranslegging hebben bij het monument van de eerste chief ranger van Koord Charity, broeder Waakhuis aan de Waakhuizenlaan, en verder een kranslegging bij het graf van onze pasievriend broeder Gadem. In de avonduren zal er een feestvergadering gehouden worden met een dankdienst en receptie. En zaterdag is er een fundraisingsparty. De ere chief ranger of ere voorzitter van Koord Charity, Fred van Russel, gaf aan dat de foresterie in Suriname 16 ledenkoords telt. De koord kent geen rang of stand, dus een ieder kan zich aansluiten bij deze organisatie. Zolang je nog in een God gelooft, kan je lid worden van Koord Charity. En dat wil ik naar voren brengen, de ontwikkeling van het land. Dr. Ingenieur Esset was ook voorzitter van Koord Charity. En zo kan ik doorgaan. Dus het is niet alleen zo dat er een gebouw hier staat, maar de ontwikkeling die hier plaatsvindt. Het is geen ontwikkeling dat we met geestes bezig zijn. We zijn bezig met de menselijke opvoeding, normen en waarden te brengen in de gemeenschap. Belangrijk is te benadrukken dat de foresterie geen geheimzinnige organisatie is. Het is een geheime organisatie. Waarom zegt men geheim? Omdat, wat is geheim? Geheim is wanneer, wanneer er iets is dat anderen misschien niet zou weten. Ja, dat is geheim. Maar er spelen geen geheimzinnige zaken plaats. En dat is namelijk, dat is ook iets duidelijk dat er gesteld moet worden. Het is de ere chief ranger heeft gezegd, je moet geloven, je moet geloven. Dat is belangrijk. Je moet geloven, het maakt niet uit waarin je gelooft. Ja, maar je moet weten dus dat er iets is, een schepper is, die de hemel en aarde gemaakt heeft. En dat is belangrijk als voorwaarde, onder andere als voorwaarde om lid te zijn. Verder zijn er andere specifieke zaken die nodig zijn om lid te worden. Je moet tenminste de leeftijd van 21 jaar bereikt hebben. Ja, op deze manier je moet geloven, je moet de leeftijd hebben van 21 jaar en je moet van onbesproken gedrag zijn. Ja, het is ook niet zo dus dat jij zelfs kan zeggen van ik wil lid worden van de organisatie. Je moet worden geïntroduceerd door een lid. Je moet worden geïntroduceerd, ja, en daarna vindt er dan een bepaalde procedure plaats. Ja, er vindt ook een antecedentenonderzoek plaats voordat u zover bent om ingewijd te worden. Chief Ranger Ronald van Russel en daarvoor ere Chief Ranger Fred van Russel. De Chief Ranger haalde verder aan dat de foresterie gebruik maakt van bepaalde rituelen. Volgens hem worden er in de gemeenschap vreemde verhalen verteld, terwijl er niets gebeurt wat het daglicht niet kan aanschouwen.